Froehe Wiehnachte van JV Grill. Ik zie Vern. Ik zie Jacob. En wie zijn JV Grill? Yes. Het laatste jaar is constant verzond was. Nee, we hebben niet plus eten gemaakt. We vangen ook nog WhatsApp-groep aan. En daar sluiten zich voets en schuiven mensen aan. Hier zijn versen van die mensen wat zeer spazieren met Weihnachtsgrüße viert. Hey, good day everyone. Ik ben Isaac Fair van Alberta, Canada. Ik wens jullie alle een schöne Weihnacht en een schöne nieuwjaar. Ik ben John Siemens van Paraguay, van de Kilnimano. Ik wens iedereen allen een zeer schöne Weihnacht en zeer schöne nieuwjaar. En God met je allen. Ik ben Walter Hebert van Wild West Charcoal in Winnipeg, Manitoba. En ik mag iedereen een zeer goede Weihnachten wensen. En een zeer goede nieuwjaar. En God met je. En mocht we dat nieuwe jaar blijven ontvangen, dollar te bakken en dollar te eten. Mijn naam is Jas Jaarbrand. Ik ben in alle uit deze groep van JV Grill. Een zeer gezegende Weihnachtstijd, een schöne tijd en een zeer goede nieuwe jaar. En ja, Gottes schutz en Vierung 2024. Mocht God ons alle tot zegenen en ons veel vrede hebben laten. Het schijn het eten, schijn bakken en dat alle tijd als familie uniten. Hallo, ik zie Walter Wied, hier van deze fijne spazierstoel. En ik wens je alle een Froehe Weihnacht en je zegent het nieuwe jaar. Mocht God je alle richtig zegenen. Ik zie Charlie Niefeld van Sandown, Manitoba. En ik wens je een Froehe Weihnacht en het nieuwe jaar. En God met je. It's Willy Bowman hier von Seminole, Texas. Ich wünsche Ihnen allen eine schöne Weihnachten, schöne gesegnete neue Jahr und war motiviert war in dieser Gruppe, weil Menschen hungrig zu machen. Ik zie hier aan de Pana uit Paraguay en JV Grill spazierstoel. Ik wens je ook allen een zeer schöne Weihnachten. Je ziet het nieuwe jaar. We wensen je van JV Grill zeer schöne Weihnachten. En een zeer gezegend nieuwe jaar 2024. En we bedoelen, we hebben dat te God zien en doen. Frohe Weihnachten.